Ik ben Jules, ik ben 13 jaar en ik ben geboren met Thijs-Lijm-ziekte, oftewel mucoviscidose. Ik ben hier vandaag voor de burgemeester te vragen of hij de mucoweek wil steunen of de sokken wil dragen. Jonge man. Hallo. Hey. Aangenaam, ik ben Bert. Hallo Bert. En jouw naam is? Jules. Jules. Hij komt voor een bezoekje. Ja. Ik heb een cadeautje voor jou meegebracht. Het is een kleurboek over de stad Antwerpen. Met allemaal plaatjes die je kunt inkleuren. Amai. Heb jij iets voor mij bij? Ja, ik heb een mucosokken voor Ah, ja, dat wist ik wel. Zo. Kom, we gaan naar binnen. Ik denk dat dit de plek is om de sokken aan te doen. Wat denk je? Passen die nu bij mijn kostuum? Ik vind dat wel. Is er eigenlijk iets waarvan je zelf zegt dat is wat mensen echt niet weten over muco? Ik vind dat dat echt zeer irritant is om elke dag 2 oefeningen te doen. En ik moet 32 pillen per dag pakken. En hoeveel pillen moeten nemen? 32. 32? Ik heb dat geteld, ja. En toch niet allemaal in één keer? Nee. Dus dat doorheen de dag moeten we eigenlijk heel de tijd... En waar verdienen die pillen? Creon voor mijn vertering en antibiotica en vitamine. Antibiotica, dat is om ontsteking op je longen proactief al tegen te gaan. Ja. Ga je gewoon naar de school? Ja, nu wel. Maar vroeger kwam er een kinesist naar mijn school. Mm-hmm. Omdat ik toen in de ochtend niet veel tijd had. Omdat ik vroeger ver woonde. We zijn banaal om ons adembenemend zicht. Hier is onze bibliotheek. Ja, kom maar mee. En hier is er nog zo'n klein deurtje. En dan zijn we buiten. En dat is iets wat maar nog maar heel weinig mensen gedaan hebben. Stadhuis. Ja, op de tweede verdieping buiten gaan. Zeg en zeg eens nu dat je hier staat. Is het adembenemend, het zicht? Ja. Toch wel, hè? Het is mooi, hè? Het is heel mooi. Het onderzoek naar mucoviscidose heeft ook jullie steun nodig. Daarom kan je deze prachtige mucosokken kopen en kan je kijken op mucoweek.be. Jules, hebben we dat nu goed gezegd? Ik vind het wel, ja. Ja? Okay. Dat is goed. Dat is het voornaamste, hè? Als jij content bent, dan ik ook.